Het was nog geen 5:30 en ik wou nog even een winkel binnenspringen van de HEMA, maar ik raakte daar gewoonweg niet meer binnen. Dus die winkel gaat dicht om 5:30 en 5:20 stond er al iemand daar aan de deur en zei van, ja, we gaan sluiten. Dat is wel onvoorstelbaar dat de winkels zo vroeg sluiten en dan nog in de zomer. Hier in Terneuzen dus, waar er toch meer dan 50.000 bewoners zijn. Dus ik wandel nog even op de zeedijk en ongelooflijk geen kat te zien op die zeedijk. Dus ik had nog een half uur vooraleer dat mijn bus kwam. Zie je, zoals je hier zit, absoluut niemand te zien. Voilà, en dan hier aan dat bushalte van Terneuzen. Dus hier met het stadhuis ook absoluut geen kat te zien. Dat is echt ongelooflijk, hè. Geen wagen niet meer, niemand die daar nog passeert. Echt verlaten. Die winkelstraat volledig leeg. Absoluut niemand. Dus het is toch wel onvoorstelbaar dat we rond 5:15, dat er daar geen kat meer op straat was. En dan nog in volle zomer. Ja, ik weet, het is een beetje een andere cultuur daar. Hier in België gaat men nog een keer iets gaan drinken of een keer nog naar de winkel en zo. Maar hier, echt, het is net op dat iedereen hier naar huis is. En ja, om 6 uur ligt de stad stil. Hè. Zoals je hier zit, het is toch wel ongelooflijk. Ja, dat zijn toch wel speciale ervaringen dat je meemaakt als je niet van Terneuzen zijt. Dan heeft dat wel een heel vreemd gevoel. Dan hier ook de bus 10, de bus 20, de laatste, ja, rijdt om 6 uur. Maar ja, als je dan nu ziet dat er daar geen kat niet meer is, is het toch wel heel vreemd. Voilà, dan ook in de bus 10, je ziet het gewoon op straat, er is geen beweging niet meer. Geen wagens, geen voetgangers, geparkeerde auto's. Hier aan het ziekenhuis van Terneuzen zijn er wel nog een paar mensen die opgepikt zijn met de bus. Maar voor de rest, dat is ongelooflijk. Dat is gewoon algemene stilte. Geen kat meer op straat. Onvoorstelbaar. Voilà, dat was even een film over het moment dus dat alles hier stil staat. Rond 5:30, 6 uur.